Big. Dit is mijn kleine broertje George. Dit is mama Big. En dit is papa Big. Peppa Big. Auto wassen. Papa Big neemt het gezin mee voor een ritje in de auto. Kom op, is iedereen er klaar voor? Ja hoor. Ja, papa Big, we zijn er klaar voor. Maar de auto blijkbaar niet. Moet je zien hoe smerig die is. Oh, dat valt wel mee hoor. Je zou eens in de auto moeten kijken. Stoute, slordige papa. Stoute, slordige papa. Moet je al die troep zien? Dagbladen? Van mij. Snoep? Van mij. Meneer Dinosaurus. Dinosaurus. De auto moet gewassen worden, eerder gaan we niet weg. Oh, je hebt gelijk, mama Big. Mogen wij meehelpen met wassen, mama? Ja, als je wil, graag. Hoera! Papa Big haalt wat warm sop om de auto te wassen. Papa Big wast het dak. Mama Big wast de motorkap. Peppa wast de deuren. George wil de ramen wassen. Maar daar is hij te klein voor. Arme George, ik help je wel. Oh jee, George heeft zijn spons in een modderpoel laten vallen. George, daar wordt de auto weer modderig van. Ik zorg dat die schoon wordt. Peppa, niet met het... vieze water. Oh jee, Peppa heeft het vieze water over de hele auto gegooid. Oh. Geen probleem. We gebruiken gewoon de tuinslang om hem schoon te spuiten. Ja, ja. Mag ik hem vasthouden? Peppa houdt de slang vast, terwijl papa Big de kraan opendraait. Waar is het water? Wow! Oh, Peppa, stop! Sorry, mama. Oh. Oh, papa Big, draai maar gauw die kraan dicht. Oh, geen paniek, jullie. Oh jee, iedereen is nat. Maar de auto is wel schoon. Wij ook allemaal. Droog je maar gauw af, dan poets ik de auto op. Goed, tot strakjes. Tot strakjes. Papa Big poetst de auto zo goed dat hij zijn gezicht erin kan zien. Wat een gek gezicht. Oh, nog meer gekke gezichten. Het zijn Peppa en George. En mama Big. Wat glimt de auto toch mooi. Ja, ik ben echt heel goed in dit soort dingen. Stap in, ik rij wel vandaag. Is iedereen er klaar voor? Ja hoor! Daar gaan we! En beloof me dat de auto ook netjes blijft. Ja, mama Big. Ja, mama Big. Mama, nu heb jij de auto weer smerig gemaakt. Ho, ho, stoute mama. Stoute, slordige mama. De nieuwe auto. Hehehehe.
Vandaag maken Peppa en haar familie een ritje in hun rode auto. Zal ik het dak open doen? Ja, graag. Peppa en George hebben het naar hun zin. Is iedereen zover? Ja! Daar gaan we. Lieve auto. Haha, en hij vindt ons ook lief. Ja, toch? Oh jee, de auto doet een beetje vreemd. Wat is er, papa? Ik weet het niet. Laten we hem naar de garage gaan brengen. Naar opa hond. Dat is een goed idee, mama Big. Opa hond heeft een garage. Hij kan goed auto's repareren. Oh jee, papa Big. Je auto klinkt niet zo best, hoor. Kun je hem repareren, opa hond? Ja, maar dat kost me de hele dag. We wilden juist een ritje gaan maken. Geen probleem. Jullie mogen ondertussen deze nieuwe Walenen. Hoera! Bedankt, opa hond. Zal ik het dak open doen? Ja, graag. Dan druk ik op dit rode knopje. Wat een slimme auto. Wow. Als jullie terugkomen, is de auto klaar. Bedankt, opa hond. Tot straks. Dag. Tot ziens. Tot straks. De familie Big vindt de auto erg mooi. Wat zitten er veel knopjes in deze auto? Waar is die groene knop voor, papa? Even zien. Toverraampjes! Papa, doe die toverraampjes omlaag. Waar is die blauwe knop voor? Ik weet het niet. Eens kijken. Wow. Ik vind hem zo mooi. Mogen we hem houden? Nee, dat kan niet, Peppa. We mogen hem maar één dag lenen. Oh? Oh nee, het gaat regenen. Ja, ik doe het dak wel dicht. Welke knop moest ik daarvoor hebben? Oeps, dom van mij. Aha, dit moet hem zijn. Ah, de nieuwe auto sproeit papa Big helemaal nat. Domme papa, dat is het dak niet. Deze knop. Oeps. Nee, niet die. Dit knopje. Ah, help! Papa Big is vergeten met welke knop je het dak sluit. Deze auto mag me vast niet. Probeer de rode eens. Hoera! Maar nou regent het niet meer. Mag het dak weer open? Ja. Welk knopje was het? De rode. Hoera! Hoera! Opa hond heeft de auto klaar. Hij doet het weer. Hoera! Hoera! Bedankt, opa hond. En zo is het goed. Dank je, papa Big. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Ah, daar gaat toch niks boven je eigen auto. Ik vond die nieuwe mooi, maar ik hou toch meer van deze auto. En ik denk dat hij ook van ons houdt. Ja, toch? Het windkasteel. Peppa en haar familie gaan een dagje op stap. Peppa, George, vandaag gaan we naar het windkasteel. Wat is een windkasteel, papa? Een kasteel op een hele hoge heuvel. George is dol op kastelen. Een windkasteel klinkt meer als een saai iets voor jongens. Nee, Peppa, het is juist leuk. Je hebt een prachtig uitzicht vanaf het windkasteel. Je kan er zelfs het huis van oma en opa zien. Wauw, laten we gaan. Ik lees de kaart en mama Big zal rijden. Weet je het zeker, papa Big?
Als jij de kaart leest, verdwalen we altijd en word je knorrig. We verdwalen heus niet. En ik word ook niet knorrig. Windkasteel, we komen eraan. Zijn we er al bijna? Nog niet. Oh. Heb je zin in een spelletje? Ja, leuk. Ik zie wat jij niet ziet. Oké, ik begin. Papa Big moet stiekem ergens naar kijken en de anderen moeten raden wat het is. Ik zie wat jij niet ziet en de kleur is rood. Rood? Mijn jurk, die is rood. Nee, het is niet je jurk. De auto. Dat klopt. Onze rode auto. Nu ik. Ik zie wat jij niet ziet en de kleur is blauw. George een blauwe shirt? Nee. Is het iets in de auto? Nee. Geef je het op? Ja. De lucht. De blauwe lucht. Ik win. Papa Big, weet je waar we nu zijn? Ik weet precies waar we nu zijn. Hoewel deze weg nou niet echt lijkt op die van de kaart. Oh, papa Big, we zijn verdwaald. Helemaal niet. Hoe komen we dan vanaf hier bij het windkasteel? Nog eventjes kijken. Ik weet het. We bellen opa en oma. Het is heus niet nodig om ze te bellen. We komen bij het windkasteel, al duurt het een week. Maar zoveel tijd is er niet. Hallo, met opa Big spreekt u. Opa Big, we zijn een beetje verdwaald op weg naar het windkasteel. Is papa Big soms weer aan het kaart lezen? Ja, papa Big leest inderdaad de kaart. En hij is een beetje knorrig op dit moment. Ik ben niet knorrig. Dit is de snelste route. Blijf de weg volgen, dan verschijnt het windkasteel vanzelf. Dank je, opa Big. We volgen de hoofdweg en kijken uit naar het windkasteel. Dacht ik al. Kijk, is dat het kasteel? Ja, het windkasteel. Kom op, auto. Kom op, auto. Je kunt het. Hoera! Peppa en haar familie zijn bij het windkasteel aangekomen. Wauw, wat hoog zeg. Laten we naar binnen gaan. Het uitzicht boven is fantastisch. Wauw! Wat een prachtig uitzicht. Mama, is dat niet opa en oma's huis? Ja, dat klopt. Het is zo ver weg. Laten we door de verrekijker kijken. Mag ik als eerste? Ja, maar daarna mag George ook kijken. Wauw! Door de verrekijker lijkt alles veel groter. Ik kan opa en oma zien. Kijk, George. Omi ik, opie ik. George zwaait naar oma en opa Big. Malle George. Opa en oma zijn te ver weg om jou te zien zwaaien. Wacht eens, we bellen ze op. Hallo. Opa Big, we kunnen jullie zien vanaf het windkasteel. Zwaai eens naar ons. Opa en oma zwaaien naar ons. Ik ben dol op het windkasteel.